Ja, vrienden in Rotterdam, het zijn hele, hele zware tijden. En dat ben ik nou echt hoor, want dit zijn geen geintjes meer. Want nu wordt het nou, nu is het echt niet meer leuk hoor. Nee, want ik heb nou zitten kijken naar Feyenoord. En hoe is het mogelijk dat ze daar nog 2-2 spelen? Het is dat die Luciano Narsing, dat hij gewoon geen trek heeft om een goal te maken. Of het gewoon niet kan, of weet ik veel wat. En anders kan Feyenoord daar nooit een punt halen. En ik weet hoe jullie je voelen als Feyenoorder. En jongens, ik leef met jullie mee. Want ik weet het, dit is gewoon een marteling. Dit is gewoon niet meer. Dit is verschrikkelijk gewoon. Dat Feyenoord. Ik bedoel, ze kunnen niet één bal gewoon naar elkaar toespelen. Alles gaat fout. Een bal aannemen lukt ook al niet. Dan zijn ze hem alweer kwijt. Ik bedoel, een duel winnen, dat gaat ook niet. Want dan is de tegenstander weer feller. En zelfs die Senesi, die begint al te klooien. Ik bedoel, dat is nog de enige die nog een beetje er wat van kan. En dan zijn we dus helemaal aangewezen vanaf nu op Torenstra. Ja, en hoe moet dat nu verder, jongens, met ons, met Feyenoord? Ja, laat het mij maar even weten, want ik weet het gewoon niet meer. Nee, echt niet. Ik ben gewoon een beetje als Feyenoord. Ik ben gewoon een beetje in paniek. Want dit heeft helemaal niks meer. Maar dan ook echt niet niks meer met voetbal te maken. Jongens, en jullie lijden ook met mij mee. Dit is werkelijk, godsamme. En dan nog wat. De man die ooit heeft verzonnen het woord slordig, nou die moeten ze ophangen. Dat is slordig noemen ze dat. Dat is niet slordig. Feyenoord heet het dan, die spelen slordig. Nee, die kunnen niet de ballen dezelfde kleur krijgen. Dat is het. En dat noemen ze dan slordig. Of geven ballen weg aan de vijand. Of doe maar wat. En dat noemen ze dan slordig. Of hebben geen inzet. En dat noemen ze dan slordig. Nee, dat is geamateur. Dat is geklungel. Dat is gepruts. En dat moet je niet verbergen onder het kopje. Slordig! Wie dat woord ook nog een keer gebruikt. Als ik het ook nog ergens hoor of lees. Beetje slordig. Zodem ik erop. Even stoom afblazen hoor. Ik moet even rustig. Harry, rustig aan. Ja, het komt gewoon. Ik ben begaan met die club. En dit kan zo niet langer.